Welkom bij Vista College Bouwopleidingen niveau 2 en 3. Mijn naam is Daan. Hallo, mijn naam is Heli en wij gaan voor jullie vandaag nog meer laten zien over de opleidingen die in Beek worden gegeven. Zonder een theorie als basis is er geen praktijk. Ik sta hier in het leslokaal waar we onze theorie krijgen. Hier werken we op de laptop aan onze online opdrachten, maar maken we ook tekeningen op papier. Iedereen werkt op zijn eigen tempo en daardoor is er een optie dat je je opleiding versneld kan doorlopen. We zijn hier in een timmerwerkplaats voor de mannen van BOL en BBL. We doen hier maatvoeren en stellen, maar ook maken we schuine daken, platte daken en bijvoorbeeld het maken van bekistingen en nog veel meer. Achter mij zien jullie de metselafdeling. Hier werken de metselstudenten aan het schoonmetselwerk, lijmwerk en leren ze voegen. We zijn hier momenteel bij de schildersopleiding voor BOL en BBL-leerlingen. Het schildervak is een breed vak, waaronder behang, spuiten en schilderen. Schilderen is een afwisselend beroep, zowel binnen als buiten. Binnen onze opleiding hebben wij veel stage. In periodes van 4 weken zullen wij of op school zijn of op stage zijn. Dit betekent dat je 50% van je opleiding op stage zult zijn. Zodra wij op school zijn hebben wij 50% theorie en 50% praktijk. Dat betekent dat je 75% van heel je opleiding bezig zult zijn met je handen. The only way to finish is to start. Meld je dus aan voor een meeloopdag of meld je gelijk aan bij het Vista College via de onderstaande link.